Maf, hè, zo'n lichtmuseum. Ja, maar daar doen we echt helemaal... Hou je trouwens een beetje afstand? Maar daar doen we helemaal niks aan. Nee, ook wij zijn dicht natuurlijk vanwege het coronavirus. Maar hebben we er iets op gevonden? Ja, dat dacht ik. Als jullie niet naar ons museum kunnen komen, komen wij gewoon naar jullie toe. Dus hou de komende tijd onze Facebookpagina goed in de gaten. Waarom ga jij eigenlijk? The 1st of September 1998. Dear Bill, on your return visit to Holland, would you please be so kind as to pay my respect to two of my fallen comrades, who so tragically killed in my tank? Next, you will no doubt... Ken je dat gevoel? Dat je de tijd zou willen terugdraaien, tot voor een bepaald moment. Misschien gaat het om iets groots, misschien achteraf om iets kleins. Dat de toekomst haar loop als een sluipschutter op je had gericht. En jij niets door had. Niets vermoedend op haar afliep. Achteraf kijk je terug en zie je haarscherp hoe alles wat zich vooraf afspeelde, vertraagd naar dat moment toekruipt. En het liefst wil je roepen dat je moet stoppen, een andere kant op moet gaan. Maar dat kan niet. Het moment komt. En alles wordt anders. Voor Bob Dare kwam dat moment op 12 oktober 1944 om 12:30. Op de meest heftige manier. It was absolute hell. First thing I knew, I was in a minefield. I didn't know that until after, but I just drove in and next minute the whole tank lifted up into the air and the sergeant said, Sergeant Garner shouted, everybody out, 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 out. De explosie voelde als de trap van een paard. Bob slaagde erin om uit de tank te komen. Brandend ging hij terug om de andere mannen te helpen. Lambert en Garner kon hij in veiligheid brengen. Silman en Wright niet. Vanuit de tank hoorde hij de doodschreeuwen van de mannen, maar hij kon niet bij hen komen. Toen Bob alsnog probeerde weer bij de tank te komen, werd hij tegengehouden. Ze stonden immers in een mijnenveld. De gewonde mannen werden naar de eerste hulp gebracht. Terwijl Bob op een stretcher lag te wachten op de arts, werd Gardner voorbijgedragen. Hij zag Bob, richtte zich tot hem en bedankte hem. Maar Bob kon alleen maar denken aan de mannen die hij niet had kunnen redden. Op 12 oktober om 12 uur was er nog niets aan de hand. Een uur later was Bob getekend. En de oos van Overloon rolde voortaan als tankwielen door zijn hoofd. Hij bleef maar teruggaan naar die dag. En naar zijn kameraden. Na de oorlog volgde hij therapie om deze geestelijke wonden te verzachten. Maar helemaal helen zouden ze nooit.
Vele jaren later beschreef Bob zijn ervaringen in een brief aan Bill Hutchinson, een goede vriend. Bill zou Nederland bezoeken en Bob vroeg hem in Overloon langs te gaan bij het oorlogskerkhof, waar Wright en Silman zijn begraven, hen te eren. Zelf bracht Bob verschillende bezoeken aan het museum en aan zijn gevallen kameraden. I know nothing of Sergeant Gardner, but in 1994 I tracked the family of Gordon Wright. We met. A very emotional affair it was, because Gordon's mother was still alive, aged 91 years old. I saw Jekyll many years ago, after I had related my story to some veterans. Having told them, someone said, "That tank is in a museum in Overloon." The first time I saw it was very emotional. So many memories came back, and when I found their graves, it all but destroyed me. So close, yet so far. I've returned several times over the years, to pay homage to them, and to ask them for their forgiveness for not being able to help them get out of the turret. Their cries for help are still with me today, 54 years later. Yours sincerely, Bob Dare. Wright en Silman hadden nu eigenlijk hele oude mannen moeten zijn. Maar in plaats daarvan liggen ze sinds hun 19e en 20e begraven op een kerkhof in een land ver van huis. Maar hun eigenlijke grafmonument staat al sinds 1946 in het museum. De Churchill. Jekyll.